archimang, lukumang, nana sasaba yo kromo we wato wala mala. Anyum susra na se karuf ko archi de prespartori wanti de tor def taki. Dati mi feni taki na uit ondro feni jetjes leri. En me baro di not go mit zuid. Ousgo go mit west. Wie spook def mama ser nou. Aru stora nou bani. Doko emis no janga bra rut. Ja, masar gambo. Tidak bakap cari prespar nyusu. Maar volgens mij being maar bar ala den sernama odi saitana trase. So we kade mang diaspora. We badeng odi en we accident hade banglesa masar gambo takikba. De sturanga de bangi. Fuko architector want tide otak alla sotoru wil leg uit op toe. Ik mag begrijp, safe zijn akkoord. Dat is wat ik zeg. Asasande. So en me biji soti de. Iba wan biji mang. Da man be berika taki. If je ne verstaan Nederlands, is verstaan Nengere of Engels. Ja, dat die taki. Ja toch? Je ne verstaan Nederlands of Engels. Maar daarom, leg je maar uit. Ina sernatongo. Ja. Sang of sananga 25. Ja, maar voor zo'n dat. En maar me e biji so. Okay. Kijk, Lukuyere luister. Uh-huh. Dus dat wordt dat je moet verstaan dat je hem uit. Natuurlijk. Zo. We, Luku, Granlanti de bezig naar een sociaal tori. Mm-hmm. De asociaal tori, e kota om een strati. Ja, wan hoofdweg. Dat je de ambtenaar, de man de worko, de man de chisa 2500 koru. Mm-hmm. Alamon. Ja. Ja toch? Ja. Zo. Dayabi, die de pensioenman, dat na 1800 kolu. Mm-hmm. Daya, ete wan 1800 kolu baka. Mm-hmm. Dat die naar de sociaal zwakke gezinnen. Mm-hmm. Dus, de chipchisma die noma sechi, dat toch a regering, ik denk dit toe. Want a president Taki, a saktak de abe moeilijk. Ja? Ja. Vijf en dat? Dat begrijp je helemaal goed. Alleen om leg af na uit dan sasa. Ja. Tak jere no. Asan de so, a 2500 juta kato van 2500. Ja. Dat op de maand die Europa de land die maand. Dat is vanaf eind van Moedisi. Eind van Moedisi. Dus eind mei. Ja, de man kiest aan 2500. Land die man. En daaraan gelijk gesteld. Juist. Ja. Maar gepensioneerde, de man die ik kies vanaf juni aan 1800. O de pensioenman. De pensioenman. O je vanaf juni. Juni. Ja. Alleen, wat je verschil de, kom je zo, de man die Europa de land die man. Ja. Dat de man kies 60 man, maar alleen de man juli. Ja. De nou kiezen omdat vakantiegeld op. De mootjes vakantiegeld, yes. Dus dat adek. Adek. Ja. En de gepensioneerde, de man pensioenman, ja. Ik kies gewoon door. Ja, ik kies gewoon door. 60 man. Ja, klaar. Zo, maar jere ja. Zo. Want dat sami verstaan. Ja. Die verstaan. Na no vergeet hoe na toesot 1800 kolude. Ja. Wanaf pensioenman. Wanaf swati huishouden. Sowieso anego serefi. A moeilijk figo baya lazy. Dus de regering heeft praxeri. Die verstaan. Zo. Maar jere. Met dat ete wa lazy. Kijk luku jere luister. Isha gron tapu dis die welibi. Dan agron tapu abi marchi fu faye chayu serefi faye libi i serefi inwan libi makandara ente masara gado e ji wansani ane melde you ane teji noita fesi taklu kono of kande u denk taki o belly op kande sos me denk tak o belly op fu teji tak mi o jiwa oto of mo jiwa posisi of na disi nee na yumu sabi lek libisma di abe ati na juiste presi fu sabi tak yere no masara gado nak mi ati na lek teji wansma water chir wansma dasma aksi chi water de jeb chi water na masara gade naki ati tak ye pasma ye verstaan en so gado en nak yu ati taki archi sa mandate taki meki ka yere fi verstaan ka opo maar wan libisma musap tak inochis ilibilanga kansa. Dus jepi. Ja. Inochis en ilibilanga. Want mi noma stel me voor, lek van mi ja, da kan mi chis wan eerste kans, wan me tak mitori. So mi e marchi asani, tamaras manom tak mi tak taramansani. Mi chis wan eerste biji kans.
Mi feno roka sural ko. Mi gweli ben. Dat dim gweli ben. Dat biji man pot mis don dat de man takanga mi tak ibe chiswan biji kans. Ino bonnoten. No ye chiswan tweede wang. Mi beloof de man. Mi tak a tweede wang die samen chisi. Me volk brengen helemaal en telek niet wang a pensioen. A tweede wang sam chisi. Dus mi leer mi les. Maar ano kanso taki, it is one kans. De vangi op de leri de traini. De je verraders ma. A tweede wang, de no mamoranga de dribi. En no de na derde wang. En dat die de na derde wang, na mamande ore anu tapi ede. Die esani. Dat je vindt taki. Anokang de je wakataksani panya taki. Asomim taki. Want me bedoel fa president fa kondere disi. E woroko nanga wamang. En a shitaki. Asane cha problem. Maar yudi mus luku de man. Ine luku de man a fasilek fem luku de man. Want i dore na chen groma ino man kawa chen. Want a preye nga chen sching. A chen ba. Ino man kawa chen. Ino man corrigeer de minister fi. Je verstaan dat jong sabi taki da president abi een nationaal belang voor het oog. Ano abwantara belang isabi toch, want we beschuldigen van lasot sani. Maar dis na nationaal belang ama ap voor het oog. Dan mij op een commissie. Ja. Presidentiële commissie. En braro takangami. Natuurlijk allemaal doa sana toch. Alleen voor ondersteun de ministerie. Dat NATO eigenlijk. Dat na zijn eigenlijk. En of kort passie. Nee, of taki kapadu no. de minister. No. Nee, me ondersteun je. En je kan daar ook uit leren. Natuurlijk. Want misschien heb je man die agency dat je in een ministerie. Dus dat is. Dat kan toe Dat toch? kan toe, ja. Alla de wala dini. Zo. Dus dan met op een presidentiële commissie. Fudu woroko traman. Na disi de do traman na dat de do. Want luku grondtori. Ja. Want presidentiële commissie de. Ja. You go dat pe toch? Je Ja. shifa sande toch? Ja. Je komt Ja. niet uit. Nee. Isabi toch? Mijn tek man grong. Ja. Alla de soort san dat heb sa. Dat a president moest grijpen. Ja. En volgens de constitutie amana gezag in na kondere. Nee. Dan moet hij ingrijpen toch? Ja, ja, want als hij niet ingrijpt, dan kan man wan bobo. Dat is. Ja. Maar wanneer corrigeren elektraman, skopman, potadoro en zo. En mijn teka gulden middenweg, want misschien kan je daaruit leren. Ja. Dat men op een commissie voor daar worden. Want na sasa ba jo koromo. Je mag leiden. Nee, tuurlijk niet. Daarom ik een commissie meki. Ja. En no bypass aan mij bypass de minister. Nee. Dat want dat de jong wichi asa de wa mooi sani. Ja wan chef. Dat a chef potilek voorman. Ja, ja. Dat jong luku de workoman. Dat de workoman ne presteer suma de mo kaarte verantwoorden. Chef natuurlijk. A chef. Natuurlijk. Ja toch. Ja. Dus dan mo actie julek voorman tak sa je doe. En if je niet doe, mi workan wan directeur toch. Ja. Dan ma be die wan luchthavenmeester bepaalde opdrachten Ja. ja. vooruit. En dan ma sap tak mi man doa worko. Ja. Dan mij bel me op dat meneer Gambira of van mij zijn een briefje Jimmy. Dat hier no. Persoon datum mi wan in voor zo'n opdracht uit Jimmy. Temi doen. Dan loga van Mr. Actie met dat zijn met me doen. Met dat hier opdracht van de algemeen directeur. Ja, ja. Omdat je drijf doen. Ja. Maar a loga van mu godoro. A workom godoro. A kontrem draai godoro. Dus dat mi abif tako over het ordisha. Ja, ja, ja. Natuurlijk, ja. Ja, dus hier nou, sang president het doen. President het tak hier nou, we lukken algemeen belang. Toch? Juist. Uno lukken tak we met trobi onderling. Nee, asamus, awrokom roko. A workom worko. En a workom doe. Ja. En daarom mama leg ook de bepaalde zaak uit. Tak hier nou, met alles maar jere samen tak toe. Juist. Maar leg uit, toch? Ja. Oké. Tako, Archaman. Nee, er is geen ruzie. Kijk, we praten regelmatig, althans we praten zeker 2 keer per week regeringstop. Maar regelmatig trekken we ons terug en we praten over allerlei dingen. Over issues, beleidsissues, persoonlijke issues, dingen die in de media gezegd worden. Maar daar is het toon een ander. En ik heb gisteren ook een heel lang gesprek gehad met de vicepresident. Ik heb hem ook uitgelegd van die statements zijn niet goed voor die coalitie. Die statements zijn niet goed voor die eenheid die we nodig hebben. Die dingen werken door.
Hij heeft het begrepen. Maar nogmaals, we gaan een tweede helft spelen waarbij we zeggen, Koluk de Sansapsa, de kiskessen, die moeten we allemaal oplossen. Er zijn een paar issues die te maken hebben dat we als coalitie die eenheid moeten demonstreren om gezamenlijk een standpunt in te nemen. Het gaat om vraagstukken die te maken hebben met grondenrechten. Het gaat om vraagstukken die te maken hebben met grondconversie. Het gaat om vraagstukken die te maken hebben met de kiesregeling. Dat we hieromtrent een duidelijk standpunt hebben, omdat we hiermee de samenleving moeten gaan dienen. Hiermee de samenleving verder moeten gaan ordenen en zorg dragen. Namelijk dat die zaken in place zijn en persoonlijke issues en dergelijke. Die moeten plaatsmaken voor nationaal belang, voor nationale issues. Het is een goed gesprek geweest. Er zijn geen ruzies. Maar ja, de VP heeft zijn eigen stijl. En ik heb ook al aangegeven. Namelijk, kijk, er is een constitutie, er is een grondwet die duidelijk aangeeft hoe die verhoudingen zijn tussen de president, de vicepresident en de leden van de Raad van Ministers. De president heeft constitutionele bevoegdheden. De president kan al deze bevoegdheden exerceren. Maar de president houdt ook rekening mee dat we in een coalitie zitten op basis en een beleid uitvoeren op basis van een coalitieakkoord. Dat we een beleid uitvoeren op basis van een beleidsplan dat is goedgekeurd door het parlement. En dat we rigoureuze maatregelen treffen om de economie weer te ordenen. En dat kan soms bij delen van de samenleving als onaangenaam overkomen. Het kan soms overkomen, ook in de coalitie. Namelijk dat die maatregelen ook een situatie creëren van onvrede. Maar daar moet men collectieve verantwoordelijkheid demonstreren. Daar moet men collectieve leiderschap demonstreren. We zijn gezamenlijk verantwoordelijk. Jan heeft die eindverantwoordelijkheid en hij zal ervoor zorg dragen dat hij zijn eindverantwoordelijkheid op een correcte wijze uitdraagt zoals de grondwet dat van hem verlangt. En dat is ook onderwerp van bespreking geweest. Maar luister, kom bij mij, deponeer dat ding. En bij mij kan je het nog grover deponeren. We gaan het oplossen. Maar als je daar buiten deponeert, dan creëert het inderdaad allerlei speculaties. Net zoals u in uw vraagstellingen dat aangeeft dat er ruzie is, terwijl totaal geen ruzie is. Maar gisteren heeft de vicepresident ook al de aanwezigen toegesproken, heeft duidelijk aangegeven dat er issues waren. Die zijn besproken met mij, die zijn gecleared en dat we voorlopig hem over uitspraken niet meer gaan horen in de media. Dat heeft hij zelf ten overstaan van de hele coalitie daar ook gezegd. Maar nogmaals, ik ben president niet alleen voor een coalitie of voor een regering. Ik ben president voor het hele land. Ik ben president voor alle Surinamers. En wij moeten ervoor zorg dragen, namelijk dat er verlichting komt in de samenleving voor alle Surinamers. En wij treffen die maatregelen. En nogmaals, ik bevestig dat de eerste helft een moeizame is geweest. We hadden andere prioriteiten. We hebben ons traject uitgezet. We hebben ons koers al ingezet. En we blijven op het traject. We blijven koers houden. We gaan naar die eindbestemming. Alleen hebben we nu alles voorbereid om beter te presteren in de tweede helft. Ja, natuurlijk, Warti had Jan leg uit. Ja, President leg uit. ja. Ik raad het toch? Maar dan, ook toen wat er aan het pre, als aan die voor de grondrechten. A grondrechten zijn. Omdat hier ja zo. A grondrechten tori. So leesi. Ja soms maar e verstaan sawani. Mi ba wan garam matok. Da we si kos dot taki ma dai si. Dat je tak minoyere. E jere selectief. E jere otawan. Dus dat die. Je verstaan. Ja. Dus ja bisma die elisani en sade wan debri. Natuurlijk dat die. Want bepaalde zijn maar zeggen mi arki bepaalde man zijn leg uit. Ja. Over a grondtheorie. Ja. Drama leg uit dat Sanskript dape. En sade maar one. Ook in het parlement ja. Ja. Zo maar jere ja. Merk je Ik ga de mensen terugvoeren naar het verleden. Ik ben ableli door plan fossi. Ja. Pede buru be kwechi kau. Pran frok tu bon agu ala fouru ala sotsani. Ja. Die biliton na sural kofenta ke bokshit dape o worko bokshit dape. Dan vroezie. In froisi. Ik vroezie toch? En da lanti jiden grong. Ja, kies wel grom. Bisa pena bakareis day. Ja. De man go de traman be chis bogo money. Ja. Ja, chis money. Ja. Omdat inoma deel akondere dis op. Nee. Inoma prata akondere. Helemaal niet. Dat jere no. Disaf you. Nee. Ja. Sanda lok toe. Ja. Dus de bom die erase ga lok. Ja. Anof you. Nee. I kan koti. Ja. Dat u no taki. Ja. Sande na bodem. Anof you. Na bakondre. Na fa kontra fuala mala. Ja.
En daarom was er allemaal, lugu fa iter pa. Alamala, daarom make dem arki, Shusharanto, is dat zo Ja. Shusharan afkati, Afkati. make dem arkama. Zo. Als u het leest, is het niet zonder meer zo dat Suriname zegt, mensen in het binnenland, inheemse volken, tribale volken, krijgen zonder meer rechten van eigendom over alle natuurlijke hulpbronnen die in het binnenland te vinden zijn. Dat is heus niet zo. In dit ontwerp staat expliciet dat die eigendomsrechten betrekking hebben op die natuurlijke hulpbronnen die deze groepen mensen traditioneel nodig hebben gehad om in hun bestaan te voorzien. Ja. Hè? Maar, En er zijn ook andere beperkingen ja. op het recht van eigendom. Zo is hierin geregeld dat die rechten niet overgedragen mogen worden. Die rechten mogen overdraagbaar. ook niet bezwaard worden met hypotheek en dat soort zaken. Hè? Dus er zijn een aantal mechanismen in dit ontwerp gezet, zodat nationale belangen niet zonder meer in gevaar komen. Ja. Het gaat erom, wij hebben ons als natie verbonden om erop toe te zien dat alle mensen gelijkwaardige kansen hebben. Oké. En dat is eigenlijk wat met dit ontwerp wordt nagestreefd. Natuurlijk, u arkama, maar dan, baka dan man taki, dan moet ik wel parlementariër no taki. Zo, daarvoor staat Tori. Ja. Je hebt letter en geest. Wat is de letter van die wet? Wat er staat, wat is de geest, is wat je wil bereiken. En het bereikte punt moet zijn dat men voor de tribale volkeren en de mensen die altijd, de indigenous people zoals ze genoemd worden, de mensen die er altijd waren, dat zij hun levenswijze kunnen voortzetten, ongestoord. En het moment dat je bij het formuleren van dit alles merkt dat er een stukje verwarring is, want daar gaat het nu om. Verwarring. En die verwarring heeft een effect helemaal op de economische activiteiten die er kunnen plaatsvinden. Want die verwarring die er ontstaat is dat men ervan uitgaat dat dat gebied waar de indigenous people wonen, toch, de in stamverband wonende mensen, dat zij daar wonen, dat alles in dat gebied dan toebehoort aan die mensen. Dat is die misvatting die er is in de Ja, samenleving. maar daarom moest er ook toch die demarcatie komen. Om te weten waar hun leef- en woongebied is. En precies daar, want als die demarcatie komt en wordt aangegeven dat alles dat dan binnen dat gebied valt en bijna dan behoort tot het gebied van de tribale volkeren, wat zijn de gevolgen voor de economische activiteiten in die omgeving? Wat betekent dat voor de bedrijven? Wat betekent dat voor de multinationals? Wat betekent dat voor de inkomsten van de staatskas Suriname? Want men ziet het vaker als, ja, het wordt alleen gekeken naar het economisch aspect, maar al die middelen die binnenkomen via de staatskas, via de verschillende bedrijven die belasting afdragen aan de staatskas, die komen in die centrale pot. En die centrale pot wordt gebruikt door de overheid om ook voor de mensen in die rurale gebieden veiligheid te zorgen, onderwijs te verzorgen, ook ervoor te zorgen dat de mensen daar goede educatie hebben. Toch? Dus het is niet iets waarbij je licht over kan gaan van je doet het snel, ja, want de mensen willen het, maar je hebt het snel gedaan en de consequenties ervan zijn desastreus, omdat je plotseling een verandering krijgt in gebieden waarbij mensen al ondernemingen hadden, waarbij er al een drive gaande is en dat plotseling, want het kan direct gevolg hebben. En wij van de VAP zeggen, laten we alles goed uitwerken, laten we het niet haastig doen, laten we het goed doen. En die misvatting die er nu is dat het leeft bij de mensen. Ja, dat goud is in de grond bij ons. Ja, want Dus goud het is speelt ons ook. goud, het is ons hout en men komt hier en neemt het en men laat ons zo. Die opmerking die heeft mij veel laten denken, want ik heb het ook gehoord laatst bij de excessen, de situatie die we hebben gehad op Pikinsaro. En men rechtvaardigt het handelen met, ja, we hebben die trucks gebrand, want ze hebben zoveel geld gemaakt en ze hebben niets gedaan voor het dorp. Dat rechtvaardigt het helemaal niet. Omdat het totaal niet de bedoeling kan zijn dat als ik nou op Witagorong hout moet gaan halen en ik 15 dorpen passeer, moet ik elk dorp iets geven? Dan waarvoor werk ik in principe? Er is één centrale overheid waarbij elke ondernemer zijn belastingafdracht moet doen. En met die middelen moet die overheid ervoor zorgen dat ze veiligheid, onderwijs en zo voor het hele grondgebied garanderen. Oké, u Natuurlijk, u arkama. Maar je begrijpt, Mazargamba. Van sorry man, leg uit. Ja, Dat je no. If it look van mijn pemeta, Ja. of je pejeta. ja. En op een gegeven moment de man, she go to ondrosi, Ja. infrosi. Infrosi. A go to na, en ook dat go to af, niet toch? En of you, Nee toch? wo voor goede you, fi
Ibabi also, Ja. we gia waarde, alasani, en we zorgen dat je vindt wat boem presi baka. Yes, maar je mas Gambo. If alama taki pe amatang, binalang, Ja. saramaka of peetang, Mm. itak alasan dapen af mi, ook to go to enzovoort, Ja. dan mijn vraag me schreef af. Tak hier no. Asanda da dina grond, dus go to enzovoort. Ja. Of you. Maar aan eind van mu, de eis van regering van Maji AOV. Amam ji AOV. Dat rasan mus pai. Dat ramu pai. Skoro Skoro mu pai. pai. Pasi mu meki. Da Omesani. Da yo go protesteer. fara. Taki iya lanti ne lukumi. Right. Dan as hot money lanti luki if economische activiteit no e ontplooid. Dat me bedoeld, hoor. Isabi ano Dat- kang. Nee, dus mi itaki. Maar moet je wel maar een mooi Ah. voorbeeld. Dus koot dat we tawan presi. Ja. Da kraneji water moro. Mhm. Da water leide go ontdek wan bron tap yu prasi. Ja. Pe alasma in het dorp. Kijk, Moest je watera. Je verstaan? Ja. Dat is mooi tijd dat je no wat je want trapis presi. Ja. Maar wat ik ja, Want je want dat abronde. gemeenschap moest abronde af be. watera. Ja, brown dape. Ja, Ja. daar heb je dribi. Sasa euro ko. Asasa ne worko. Belangrijk is mimji. Ja. En mimji a speelruimte fi. Ja. If you want go onti, je go onti. You want go fisi, je go fisi. Ja, ja. Isabi toch? Ja. Wie is fighter Ja. Want te je gwe. Mhm. Te je gwe toch? Ja. Tabiji man. Sekari. Ja, Want sekari. ja no gado temra mai ne Nee, bepaal. nee, helemaal niet. Tama sekari. Angai tu anu tapi bere je gwe ne gwanga noti. Nee, niks in ik weer. Niks in ik weer. Maar jij nou, Shivsaran leg uit ook toe. Want mi arkama toe. Maar leg uit ook toe dat overdrag. No maar vinden plaats. Dus dat, ja, asan dape, dat we die abra, tegen Marikala san binnenland. Ja. Volgens Sanskript dape. Ja. De man lezen san, alamai vertalen in de fasie. Ja. Daarom Zeg ik met dat kijk hoe je luistert. Mhm. Ja. Ja toch? Ja, dus dat is aan het wel belangrijk zijn. En meteen nogmaals, Mifini, regering zit als aan het jidding. Dus maar naar binnenland, zo, Juist. Am City am ja. city, dat ben ik eens. Maar, in pot ook, die schreef ook toe, maar dat regeren nou, if Sande tek dat pe go enzovoort. Dat dan of you. Anof you Dat na dan of va you. kondere. Ja, maar kom. Want je no. Make them an go luku Samsana Afghanistan. Ja, ja, De stammen dat pe dem an go prati toch? ja. Nou de mij vetanga des refi oorlog want die sami eigen toch. Ja, toch. Dus dat die toch, in elkaar doa sanati. De je chisi want voorzien de para per nasi ibabi de man be vetanga des refi. Ja. Want tak dan grens pal disi. Want des man be beide per nasi toch? Ja, Dan grens ja dan Ja, ja. disi. aan elkaar. Ano kan uno abasan dat van udu moro. Nee, want if je doa sanat masarga. Is ontwikkelingsremmend. Ni kere mo one day sani. Ja. Saramaka mo one day sani. Ja. Lili dorp mo one day sani. Ja. Da fa je kan voet, want die heeft zijn paimi. Den pai mi. Hij paimi toch, want je hebt Ja. zijn, I mean, bijvoorbeeld, in paimi. Is Dus dat vast voor- aan is het. Is dat voorzien de agreement. Right. Dus if you no be takanga wan beerti. Ja, Da wan wasan de seri na wen krif you beerti. Ja. Da wa agreement. Ja. Da we te taki no man go na wen kriara. nee, nee. Dus een paio no. Of weer voor je. Of weer voor je. Dus ala dit En dat. dat hebben we niet nodig in Nee. Suriname. Helemaal niet. Nee. Maar ja, masarga mo tori def taki. Ja. Maar ja, jure gwe en misha biji man. E doale dat pe. Iya biji mai duale dape. Ja. Mami wan sordesma. Ja, Taki. Fa wan tu kriorosma. ja. E play un du stani poko. Oké. Dus ukalibi samen ina gonota. Ina Hernandez. Dat die. Da ko archen. Mhm. आई मरी जे तेरी आई मरी सुनना मेरी जा भेगे खेलेंगे तेरे लिए ले लेंगे सबसे दुश्मनी ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे तोड़ेंगे दम नगर तेरा साथ ना तोड़ेंगे ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे
masargando Arjen. Uyere, Uh-huh. dus trafas no de. De. Isabi, Ja. na fast disi, umulibang o serefi. Natuurlijk. En zij non frigiti. Trusiani na grong, paranuasani, maak je economisch weerbaar. Lek feite dape, de idefi na binnenland. Ja. Dat je abi kostgrond, dat je prani, dat je knapu je tak mina wan jaja sarana ma wan me nyangfa doti. Ja. I verstaan na sa doti abif ji. Ja, I ja. verstaan Ja. dat je knapu, tak mina jaja sarana ma wan jaja sarana kuma. En mine na masar dignity gambo. Ja, en if you know wat jaja sa namang, dahil netro het doti kap strati. Je hoort je kondre sa nang kring. En ik hou er mee natuurlijk, want je na sa namang, de tega tra sa namang ook to dat jaren, no allemaal sa namang, ulobo kondre, dan no dotu kondre. Wo, liwa mooi kring kondre, te wa mak monta buitenland dan mata, ai, dis na wa kondre, a kondre kring. En met dat rantangi, te wa tralis baka. En hij begint altijd naar in Joso. Get up, stand up. Stand up